Toewijding 1 door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foon. Besproei, bind saam, wat het een gloed deed wijken. O toverstraal, mijn stamelend dicht ontvloten, wees hulsap dat, langs het bloemperk uitgegoten, wat zwijmde er beuren en schutten voor het bezwijken. Geen meisse vlaag kan malser nederstrijken, meer sterkend zijn voor jonge en tere loten, dan het zuiver nat aan het porselein ontschoten, welks bad het gebloemte in nieuwe glans doet prijken. Benijdbaar wie als weldoende engel zweven, en steun mag zijn voor onverzorgde bloemen, die donderbuien neerslaan op de velden. Al roert mijn vee met fulpen voet nauw het leven, der schuil gelijk van het blond waar ze op mag roemen, gij, dichterluid, zult toch haar aanzijn melden. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Toewijding 2 door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foon. Ik ruil u niet, nog voor geen koninkrijken, uw zilverblond niet voor de rijkste tressen, geen bruine lok van kuise bosgodessen zou goed gekozen bij uw teerheid lijken. Wij zagen ze als, in schuil van donkere eiken, in de ijle schuil van berk of iep of essen, het hert aan het meer den hete dorst kwam lessen, wij het bos doorliepen om de dag te ontwijken. Dan, als aan de avond het rustuur had geslagen, daar hand in hand gezocht met mijmerende oog, wat de uitverkorene alleen er mag aanschouwen. Tot wij op het lest met zoete vrezen het wagen, voorzichtig over het beekjens rand gebogen, het luchtkasteel den trans toe op te bouwen. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Toewijding 3 door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foon. Bind saam ons dan met zacht satijnen koorden, uit het harte bruisende o mijn reinst gevoelen, en dan uit al uw warlen en uw woelen een slingerkrans van luchte fulpen worden. Van bloemen niet, hoe vlijziek ze bekoorden, en kan al het windje het hete blad verkoelen, als de avonddauw ze in de open kelken woelen, het zijn kinderen meest der wufte zijne boorden. Wel is het me een lust voor uw blonde haren een bloementel te plukken op de duinen, aleer de buien het kleurenspel verpleken. Maar hoe ik op de toppen rond blijf staren, ik zie geen andere dan verzande kruinen en tijg aan het werk om zelf een perk te kweken. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Toewijding 4 door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foon. Wat nadert ginds? Wat zweeft er, los en luchtig, het sierlijk kleed met duim en vinger vast, door het kerend rijm gedragen, lichte last, en voortgestuwd, onteugelbaar luidruchtig? Wat slaat de lier met forse vingeren duchtig op maatgeluid, welks klankenstroom verrast, en neigt en buigt, bevallig en gepast, na het daverend handgeklap, zo wuft en vluchtig? Dat is het sonnet. Haar tooit geen pronk van veren. Zij boeit alleen de wijsheid, eel en vrouw. Zij ruilt haar gaas voor zwaar geplooide kleren en danst een voet in koeler lucht niet moe. Zij zal de dans op Nederlands grond wel leren. Roep, lieve vrouw, haar slechts het welkom toe. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. In de stoomtram door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org
door Foon. Als een slang met heet gestookte kaken glijdt de tram door het neergemaaide graan, akkers langs waar volle garven staan, kinderen langs die wilde kreten slaken, straten door die van de hette blaken, het seminarie langs waar ijdele waan tal van vliegers in een web van draan nedertuimelend aan den toren haken. Maar hoe heerlijk zweven andere veilig, opgestegen met des leeuwriks lied. Noem toch niet het vliegerspel langwijlig. Beeld veleer waarin ge het leven ziet. Ja, o jeugd, uw spel is ernst u heilig. Zachte balsem, dien ge op wonden giet. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Hecatombe, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foon. 100 beelden die weer nieuwe wekken, zie ik dartelen in mijn dichtensluim. 100 schepen dansen, pluim bij pluim, ver ter kim als nauw bespeurbare vlekken. 100 meeuwen zie ik dagelijks trekken, 100 wolken door het blauwe ruim. 100 golven rollen uit tot schuim, 100 droppelen, sijpelen, vallen, lekken. Zeg, waar is dat alles wel gebleven? Grijpt u niet een kille huivering aan? Meest in storm, al zijn er 100 reven, scheurt de fok en fladdert weg het bezaan. Ach, aan land, op zee, het is sidderen, beven. Wist ik slechts waarheen wij zelven gaan? Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Waterwagen, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foon. Stuk gegezeld door de regenvlagen en de winden, waar het zonlicht braat in Onkenbren, vervelozen staat, spelen jongens met een waterwagen. Tot op het heetst van een der zomerdagen, het vreemde voorwerp eensklaps zeewaarts gaat, achterover in de golven slaat, om gevuld de zee naar het strand te dragen. Zonder storten over mulle wegen, trekt het paard den wagen naar het terras, waar het badhotel hoog is gelegen, daar werd toen de lauwe pekelplas, menig bleken ziekengast ten zegen, die verzekert dat het heerlijk was. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Schilderen aan het strand, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foon. Zwart en wit, de tuben uitgeknepen, mengt de schilder op het bruin palet. Voor de jeugd wat ongewone pret, nu ze toekijkt, de ogen half genepen. Ach, dat schilderen heeft mijn ras begrepen, hier een veegje en ginds een pik, een spet. Hoedjes die hij vlug op hoofdjes zet, boven boezelaars witte kronkelstrepen. Toch de pink heeft, neemt men groene boorden, hij maakt grijze, dan in strik en lis hangen kabeltouwen, hier zijn het koorden. Ook die kleur der starren vindt men mis, maar het blijven woorden, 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 voor de schilder, die een vreemdeling is. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Geniale berusting, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foon. Het is geen kunst een drijvend stokje halen uit een groene kroosvaart achter het huis, maar een toer in het wilde golfgebruis naar een steen te duiken, 100 malen. Eerst een boog en dan een plotseling dalen, plomp de hond de steen na met gedruis. Zie, hij torst het opgelegde kruis en vervult zijn plichten zonder dralen.
Eindelijk oud voelt jicht hij in de poten, en de vroeger scherpe tanden bot, hoort niet meer wanneer er wordt gefloten, en vertoeft bij voorkeur in zijn kot. Steen des aanstoots voor geringen, groten, schikt hij met berusting zich in het lot. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Bijziendheid door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Voon. O, men kent u in uw grijze kleren, met uw bril die stof tot lachen gaf. Schalkse meisjes komen op u af, nu ge uit zee naar het koetsje weer wilt keren. Dag, heer Adam, het kan geen zier hun deren. Ook al kijkt ge, heerschap, nog zo straf, ook al springt ge koetswaarts in den draf, naakte mensen kan men niet vereren. En de jeugd, onhoorbaar toegetreden, stoot de deur, doorspiet de koets met het oog. En, niets merkend, wrijft ge uw natte leden met de handdoek veel te langzaam droog. En, verkwikt het trapje afgegleden, klinkt een lachje ironisch, helder, hoog. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Minin Aide door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Voon. Blanke benen onder blauwe broeken, schemeren tussen koetsjes wijd en zijd, in de stoelen oordloos saamgereid, natte haren boven witte doeken. Stille dames boven stille boeken, spieden lang reeds met opmerkzaamheid, want een bader is zijn nommer kwijt, en, half radeloos van angst, aan het zoeken. Heel de republiek van wilde bijen gonst verstoord hem uit de korven aan, boze hommels houden op met breien, zouden hem van het strand wel willen slaan. Maar een kind uit het volk heeft medelijden, wijst de plek hem waar zijn koets moet staan. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Coquetterie door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Voon. Het koetsje wipt zij binnen onverschrokken, het biezenmandje, afgezet met rood, bergt het kostuum dat altijd keurig sloot, in een wip aan het slanke lijf getrokken. Het koetsje rolt de bank af zonder schokken, en naar zee heen onafzienbaar groot. Het trapje is nat en het rozig voetje ontbloot, onder het mutsje schuilen gouden lokken. Wat al ogen spieden naar de stangen, ziet men onder het bolle en fladderend zeil, lijnen golven achterover hangen. Duik maar, dartel, zweef en drijf en wuil. Schaam geen blosje of kuiltje u in de wangen, aan het strand sleept amor pijl bij pijl. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. De Verrekijker door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Voon. Beste hulp, waarover losse zanden in de storm de pink ontredderd drijft, overstelpt door zeeën speurloos blijft, en het vergaan moet volgen op het stranden. Als de reddingsboot door rappe handen voortgroeit, op het leste golven blijft, en de drenkeling in het wand verstijft, veilig weer op het droge doet belanden. Maar die dagen zijn voorgoed vervlogen, vastgeschroefd aan het hek van het restaurant, spieden mannen niet, maar knapenogen. Naast het touwwerk, masten, zeilen, wand, mis naar het zwem- en duik- en drijfvermogen van de jonge baatsters aan het strand. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Dommekracht door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Voon.
opgetild door de aangestormde vlagen, neergesmakt op de overschuimde bank, roer en mastloos tegen wil en dank, wordt de pink van de ankers losgeslagen. Duinwaarts door een brede golf gedragen, klinkt weldra des hamers heldere klank, gaat men bouten dwars door plank op plank in de ribben van de scheepskiel jagen. Toen men ook het drietal harten boven weerzijds het roer fraai rood geschilderd had, werden rollen onder het schip geschoven, voortgetrokken door een paard of wat, glijdt het langzaam, langzaam af van boven, nu de domme kracht het van achteren vat. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Gymnastie door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phone. Slingerend rond gespannen ankertouwen, klimmend tegen steven, boeg en boord, hangend aan het slappe kabelkoord, wordt het spel vermakelijk om te aanschouwen. Weggevlucht zijn al de schuchtere vrouwen, anderen vinden het niet zoals het hoort, maar de knapen dartelen ongestoord in een jeugdig onvermoeds vertrouwen. Waterstralen zwieren aan, verrasten, wie zich blauw bij pink of koets verschool. Kluitjes modder mikken jonge gasten op een ouder makkers uit de school. Gumnooi waren deze gymnasiasten, dartel als het pasgeboren vol. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Het lichten van de zee, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phone. Hoger komt de vloedgolf langzaam klotsen, schuimen over het water dat verzonk. Daar opeens blinkt in de golf een vonk, alsof reuze stenen slaan en botsen. Waterbergen saamgetuimeld hotsen, toomloos verder, en alweer daar blonk, plots die lichtstreep als een meeuwenjonk, afgetuimeld van te hoge rotsen. Bliksemsnel schiet het wonder langs ons henen, van het vergane springende op wat leeft, aan het getouw vergroten en verkleinen, vonkenspoel die doodsgewaden weeft. Duizend stemmen hoort men klateren, wenen, in de siddering waar de golf van beeft. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Weerspiegeling door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phone. Het licht verflauwt tot purper aan de kimmen, pinken tekenen donker zwart zich af, de ankertouwen, wit gebleekt en straf, leiden her en der naar plassen, zwimmen. Lichtjens ziet in het wand men weldra glimmen, het zijn lantaarns die de schipper gaf, en weerspiegeld in de weken draf, uitgerekt tot lange, bleke schimmen. Meisjes zitten schommelend op de touwen, jongens die de meisjes gadeslaan, jeugd en grijsheid, kinderen, mannen, vrouwen, alles ziet weerspiegeld men er staan, en men zou het spel voor ernstig houden, bracht de deining geen verandering aan. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Draailicht door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phone. Zacht door tintels van smaragden vonken schommelen stralen over het effen diep, over het zand waar het water weg van liep, aan de kim tot nevelig grauw geslonken. Boven het duin in schaduwen verzonken staat een reus, het noorderoog dat sliep, gloeit opeens alsof men het wakker riep, sluit zich weer, tot het weer begint te lonken. Bange vrouwen zien het aan met vrezen, het bijgeloof voorspelt er uit gevaar. Stedelingen vragen, wat zou het wezen? Maar de visser mompelt, man, bedaar! Wie uit wisseling het blijvende kan lezen, stuurt zijn pink met zegen door de baar. Einde van het gedicht.
Deze opname is vrij van auteursrechten. Garnalenvissers, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foon. Oude paarden schudden met de bekken boven het schuim, ze slepen het net ter ree. Vissers rijden op de ruggen mee, doen hun best het paard tot moed te wekken. Zie, men keert, en de oude dieren trekken, nu de vissersjongen roept, hoi hee! Het friemelend net ten lesten uit de zee, zo dat borst en dijen zichtbaar rekken. Blonde jeugd staat bij de volle manden, over het meisje staart de jongen heen, kijkers fonkelen onder brede randen, en men fluistert, visser lief, nog één! Uitgestoken worden grage handen, weigeren kan alleen een hart van steen. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Volle maan, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foon. In de verte zacht, melodisch suizen, blanke lijn van het drooggelopen strand, parelmoeren plasjes langs de kant, en erin de pinken en de buizen. Tegen het duin de lichten van de huizen, en heel achter aan de verste rand, gloeiend als een pas begonnen brand, maneschijn op donkere kerkhofkruizen. In een stoet van grijze wolkenvlekken trekt de maan naar het zuiden, naar de zee. Al wat jong is voelt zich aangetrokken, vissersmeisjes waden langzaam mee. Voeten schemeren onder donkere rokken en weerspiegelen in de blanke ree. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Eb, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foon. Het jonge leven wriemelt om de stoelen waar het bedaagde langzaam breidt of leest. Het kalme strand is nooit zo ruim geweest, in de verte ziet men golfjes woelen. In de plas het kousje uit te spoelen, doet het tere meisje het liefst en het meest. Voor de jongens is het een heerlijk feest, scheepjes te doen kruisen door de poelen. Nog een duwtje en het wakkerend windje doet de zeilen bol staan aan den boeg. Lustig fladdert het aangehechte lintje. Zo het schuitje eens ondersteboven sloeg, wees gewaarschuwd, onbesuisde vriendje, straks bij vloed vindt het scheepje golf genoeg. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Vloed, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foon. Rustloze eindeloosheid, groots aanschouwen. Het kenterend water, wat nu landwaarts spat, zoekt de pink door weken slibben omvat, op het strand, omringd door vissersvrouwen. Het loodzwaar anker tilt hun vast vertrouwen, ginds een visser, tot de borst in het nat. Rust hij niet voor het goed den bodem vat, en blijft liggen aan de lange touwen. Op de pink draait zingend men de spaken, tot de branding tegen het scheepsboord gromt en de kiel zich langzaam los gaat maken. Nu de golf het scheepje tillen komt, gieren touwen, ziet men zeilen blaken. Het roer valt neder en het gezang verstomt. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. S'avonds, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foon. Het laatste purper, speurloos aan het vervloeien, in een waas van donker violet. Onbewogen het zachte waterbed. Spiegel, waarin zilveren starren groeien. Zwarte bramen tussen rode aan het groeien, waarop het duin de krekel neer zich zet. Naast de springhaan van de geuren vet, nu de winden en meliloten bloeien. Brede schaduw aan de voet der duinen, als een sluier langs een vrouwenwang.
vogelliederen in de duistere kruinen van de popels onafzienbaar lang, en uw stemmen, blonde meisjes, bruinen, keuvelende over nachtegalenzang. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. S'morgens, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foam. Cirkels heeft door het zand de helm getrokken, waar wij klimmen naar de top van het duin. Ginds liggen dorpjen achter kruin bij kruin, klein als speelgoed opgebouwd uit blokken. Het effen strand draagt rijen witte vlokken, naar de zee toekruipend, grijzig bruin lijkt het hotel een kubus van Arduin, en de driekleur stijfstaande aan de stokken. Alles vonkelt in de morgenstralen, en de lucht is helder zonnig blauw, witte wolkjes uit het noorden aan het dwalen, glijden duinwaarts haast onspeurbaar flauw. Schilders gaan penseel en kleuren halen, nu natuur vernist met zuiveren dauw. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Zonsondergang, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foam. Blauwe wolkenmassa's, zilveren zomen, zwevend als een donzen vederlast, als gebloemd op dof getint albast, anjelier naast lelien aan het dromen. Plotseling licht, in brede, heldere stromen, het golvental doorvonkelend dat er plast, en met gloed die telkens stonde wast, ziet de schijf der zon men langzaam komen. Het goud verdoft, de schijf wordt matter, ronder, het blauw der lucht vervloeit tot paars smaragd, in de vuurbol gaat de schijf reeds onder, daar verdwijnt de gloeiende atlasvracht. Nog een streepje, een vonk, vergaan is het wonder, de avond daalt onhoorbaar, langzaam, zacht. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Visioen, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foam. Het strand loopt onder water, langzaam onder. Links het duin, er langs een rosse rand, rul doortrappeld, ondoorwaadbaar zand. Rechts de zee, een altijd ruisend wonder. En als eens Johannes, de verkonder, Jezu Christi, zie ik een muur, een wand, opgebouwd door s krijgsmans stalen hand, onder roffelen en kanongedonder. Wees nabij mij, gij, die storm gebieden, en kunt stillen, het scherp van het zwaard niet vreest. Plots een licht, wat zou die glans bedienen? Over het water wandelt weer een geest, en ik zie de golven westwaarts vlieden, als voor het oog des stemmers het wilde beest. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Klimmen, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foam. Bergen, dalen, heuvelen en valleien, alles draagt het teder waas der lucht, en de toppen kaatsen het zacht gerucht van des klimmers voedsel over keien. Wilde brandings, grootse golvenrijen, spiegelen ook der vogel, die ter vlucht voort zich rept, en voor de storm beducht, in het duin op het nest zich neer gaat vleien. Zou dan niemand ernstig willen pogen aan de klimmers steun in storm te bieden? Waar de waarheid worstelt, wijkt de logen, stijgend licht de donkere schaduw vlieën. De aarde alleen verruimt zich voor onze ogen, waar we uit hoger omkring haar zien. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Ruishoorn, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foam. Het tasje vol met schelpen, die er spoelen over het ruime en eindeloos grootse strand, keerde ik huiswaarts om met dankbare hand
wekenlang mijn schelpen te doorwoelen. Hoe weemoedig, droevig zoet het gevoelen, als aan het oor den hoorn met kromme rand weer de branding heenbruist over het zand. Eindeloosheid klinkt uit het toonloos joelen. Ach, weerspiegel, als de wintervlagen bulderend gieren, zuiver hemellicht, om in ritme en rijmen het voor te dragen, klank en glans van het eeuwig aangezicht. Zing en zang ons uit de kinderdagen, wees een ruishoorn, waardeloos klinkgedicht. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Koeltje in het bos, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. In langs het pad gestrooide zonnespranken, over het diep van het grijs doortwijgde hout, in langs mos en varens schuilgaand goud, wiegelende op de slanke heggeranken. In onzegbre en nauw vernomen klanken, in de zwijmellauwe lucht van het woud, en in meer nog heeft het God aanschouwd, het moede kind te slaperig om te danken. Ritselend komt het koeltje nederstrijken, uit het gebladerd, schudt een droppel neer, en de slaap gaat wijken, langzaam wijken, en het kind ziet het zonnegoud niet meer. Dromerig blijft het een wijle rond zich kijken, en keert zwijgend naar zijn dorpje weer. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Varens, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Nu de varens als een branding wuiven, springt de saamgerolde sporen los, om verwaaid door het roodgetinte bos her en der naar elke kant te stuiven. Tot weer nieuwe groene varenkuiven op zich heffen uit het donker mos, en in telkens breder, fraaier dos, pluim bij pluim en steel langs steel komt schuiven. Hebt ge, o licht, na regen weer geschenen, dwars door het zacht getint smaragden woud, dan alsof de varenogen wenen, kletteren droppels langs het groene hout, sijpelen door een rode bosgrond henen, waar geen voet te treden zich verstout. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Bui, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Grimmig snellen rondgerolde wolken, eindeloos grote kluwens, aan door het blauw. Doodse stilte, toch ze naderen gauw, scherp weerspiegeld in de molenkolken. Schelle fonkeling van miljoenen dolken, dan de donder, en van regen lauw, schudt de wind den hechten molenbouw, loeit het rund dat wegvlucht ongemolken. Zuiver als geslepen edelstenen in een rand van donker goud gevat, spiet de klaproos door de halmen henen, glanst de korenbloem helder na het blad, en het paard met glimmend stijve benen scheert de klaver koel en druipend nat. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Wolken, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Over het loof der rosse zilveren berken trekken lange schaduwmassa's heen. In hun donker schuilt het huis van steen, achter het woud de torenspits der kerken. Schaduw werpen ze op de brede vlerken van de reiger, spiedend naar beneden, de ingetrokken hals bedrieglijk kleen, schaduw op de groene kerkhofzerken. En ze ruisen malse regenstralen op de plant die haast gestorven was. Mens en dier verkwikt door het ademhalen, het nietig zaadje tussen het weidend gras. Alles spruit, herleeft op hoogte, in dalen, belladonna, winden en herderstas. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten.
Campanula door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Vaughn. Klokkentoren, lui het gebloemd der velden, tot de heilge meidagviering saam, zilvertonen op der winden aam, wil aan berk en beuk de tijding melden, dat aan de eikentak de knoppen zwelden en de bloem weer prijkt aan brem en braam, dat de meidoorn uitloopt zeer voornaam, hoe de takken het bloesempje ook beknelden. Tooi der dorre vaderlandse zanden, voor mijn hart waart gij de vrienden lach, als ik soms, in verre en vreemde landen, u als thuis in schoonheid prijken zag, en zo vlocht ge met uw bloemenbanden mijn herinnering saam van dag tot dag. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Pinguicula door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Vaughn. Tot een vlies was het mugje uitgezogen, door de droppelen op mijn zonnedauw, mijmerend aan het verschil van houtje en hou, en aan het vleesverterend plantvermogen. Wat verrassing eenklaps voor mijn ogen, breed van lip, gans effen donkerblauw. Weemoedvol als het beeld der lieve vrouw, speur ik een bloem aan het steeltje diep gebogen. Al mijn peinzen is opeens geweken, til haar zacht uit het groenfluwelen bed, om haar in een pot met mos te steken. Maar hoe zacht ik haar ook nederzet, het bloempje gaat van het steeltje op eenmaal breken en valt neer op het vlezig platrozet. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Bosbrand door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Vaughn. Zwarte rookkolommen zweven dreigend dicht op het stormklokluidend kerkje aan, warrelen over dak en torenhaan en omsluieren het daglicht langzaam stijgend. Uit is het met het schuilgetover, zwijgend vlucht de vogel uit de kerkhoflaan. Nergens speurt men het wiegelen van de blaan, het harte beeft, den vlammenreus bekrijgend. Over het puin der groene tempelzuilen, de korte zwarte stompen, schijnt de dag. Psalmgezang vliet voor den roep der uilen, op den tronk klinkt dof der bijlen slag. Het godsvertrouwen heeft niet om te schuilen, fundamenten scheurden los als rag. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Dennengeur door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Vaughn. Daar zijn ziekten waar geen kruid voor wassen, men geen mineraal voor delven kan. Enkel heil verwacht op het lest men van koele bossen, frisse waterplassen. Bleke mannen in te ruime jassen, zwakke vrouwen leunende op de man, eendagskinderen vol van plan bij plan, kwamen wandelende of op wagenassen. En de vroeger zo verachte dennen gaven naam aan wat een dorpje was, wandelplaats van hanen en van hennen. Pikkende in de straten worm en gras, het kunnen kwam op het lest na het machtloos kennen, dennengeur na door drogistgewas. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Zwerver door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Vaughn. Gans den dag met moe gelopen benen heuvels op langs riet en pannendak, soms een schouw van eik of beukentak, strompelend meest waar het woudpad lag vol stenen, is hij dra in het donker bos verdwenen. En als hij daar het dorrend rijshout brak, onder dindruk van zijn moeden hak, stond hij luisterend op zijn staf te lenen. Ziet hij ginds een vriendelijk lichtje blinken, is het een lampje voor de vensterruit? Vriendenstemmen hoort hij duidelijk klinken.
voorwaarts en hij wordt der diepte buit. Geestenscharen klagen om het verzinken, en de landlieden vragen wat het beduidt. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Gentiaan, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Vlak bij zijn huis zijn stellig 100 paden, die er gaan naar het koelsmaragden woud. Vlak bij huis is één waarvan ik houd. Ik strooide er eens toevallig alpenzaden. Het volgend zomer prijkte een steel, beladen met een klokje, als ik er nooit aanschouwd, nog gevonden had in schaduw van het hout. Het kreeg al fijner, fraaier pronkgewaden. Ik heb aan het groen gestreepte paarse rokje mijn vriendin van de Alpen ras herkend, en nu staan, aan kamerlucht gewend, recht gehouden door een wilgenstokje, voor mijn vensterramen, klokje aan klokje, lieflijk bloeiend, groeiend zonder end. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Erika en Bij, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Tussen de ijle zilveren berken dreven, over heuvelen en langs beek en wei, strekt zich uit de paarse groene sprei, die uit geur en bloemen werd geweven. Hoe voorbeeldig vriendelijk is hier het leven! Zelfopoffering maakt de harten blij, want de bloem heeft aan de nijvere bij bateloos haar beste schat gegeven. Deze draagt er de opgegaarde honing uren ver met gonzend bromgeluid naar de korf bij 's landsmans stille woning. Het leidt niet lang of heel de zoete buit prijkt een dis van burgerman en koning, en opnieuw weer zwermen bijen uit. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Republiek, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Weggezwermd met woeste hommelscharen, keert bevrucht de bijenkoningin het rondgebouwde kleine woonhuis in en legt eieren, dagelijks paar bij paren. En de werkbij, moe van het honinggaren, bouwt de celwand en met burgerzin drupt hij het zuur de zoete honing in, om zijn schat voor schimmelen te bewaren. Ach, mijn vrienden, die mij graag wilt prijzen, ras versuikert de al te zoete lof. Drup citroensap op de middagspijzen, meng uw groen met zuring uit een hof. Ook al hebt gelokken die vergrijzen, wekt azijn wie slaperig is en dof. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Bosbessen, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Glanzig vochten nevels, uitgehangen over het verre en heuvelig verschiet, trekken, nu de zon haar stralen schiet, opwaarts met des leeuwriks blijde zangen. Bukkend met van vreugd gebloosde wangen, juicht in het bos het meisje als het ziet, hoe de struik wel 20 besjes biedt, die ze in het mandje handig weet te vangen. Kleine jongens in verstelde lompen, kort geknipt en ruig het gele haar, snellen aan en duwen weg met stompen van de volle bessenstruik elkaar. Af de petten, uit de kleine klompen, vechten ze uren om een enkel paar. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Bosrand, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Maar nu eindelijk de oogsttijd is gekomen, gaat met moeder mee zelfs het kleinste kind, en de bessen, die men volop vindt, zijn zo groot als niemand durft te dromen. Groene plekjes onder het loof van bomen geven weinig, maar de pluk begint.
waar aan zonlicht en aan zomerwind vrije toegang nergens is benomen. Langs de bossen glooiende open randen, zonder schaduw die er binnenvlucht, reppen zich de kleine kinderhanden, tot de plantjes in de warme lucht, zwellen de open aangedragen manden van de zoete donkerblauwe vrucht. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. De Rode Bosbes door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Vroon. Losgesprongen uit de ronde doosjes, kleeft de sporen aan webben en herfststraat vast, en, verwaaid in het ruig van de eikenbast, op de bottels van de wilde roosjes. Op de bosbes die met purperen bloosjes tussen donkere en stijve blaadjes wast, en zo goed bij het najaarslandschap past, op de frisse, aanvallig heldere kroosjes. Waarom, besje, vloekt u toch de laster, als het giftigst schepsel van uw soort? Ach, een eerzel waar voor u gepaster dan des wuftlings onbedachtzaam woord. Reiner, kuiser, beter besje was er hier in het bos, nog elders in een oord. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Het Woud door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Vroon. Wat toch, fluisteren de afgevallen bladeren, wat de berkentwijgen langs de stam, waarom ritselen de eiken droef en gram, alsof reeds de wintervlagen naderen? Stierf het voorjaarssap tot zwart in de aderen? Werd de steel van het zomerblaadje lam, het vochtkanaal der kleine nerven stram, het dorrend blad verwaait tot het stof der vaderen? Wat al stemmen uit de bomen spreken, echo's zijn het van des dichters klacht. Wat al droppelen langs de bladeren leken, het zijn de tranen die in donkere nacht van zijn ogen nimmer zijn geweken, zelfs niet als hij vrolijk is en lacht. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Na den regen door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Vroon. Achter wolken dringen, half verstolen, zilveren stralen diep in het groene dal. Maar nabij ligt beek en waterval, langs de heuvel, nog in waas verscholen. Onbespied in de overtwijgde holen, spot de vos met de uitgezette val. Maar nu hij aan het licht kruipt langs de wal, vonkelt het oog als aangeblazen kolen. Vlak nabij hoort men de haan plots kraaien, meent het dier dat de uchtend voor hem daagt. Vosjes pluimstaart boven het gras aan het waaien, heeft verklapt wie het kippenhok belaagt. En de leperd bezig wind te zaaien, wordt door storm terug naar het hol gejaagd. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Korenvelden door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Vroon. O velden koren, door de wind bewogen, o in de winden golvend goudgeel graan, als ik een schaduw langs uw rand zie gaan, of die der wolk komt statig aangevlogen, dan schijnt ge opeens te rijpen voor mijn ogen, en neemt uw geel een warmer bronskleur aan. Dan hoor ik sikkels door uw halmen slaan, al roept het verstand, een logen, het is een logen. En opgetast op landsmans donkeren wagen, die drijft in rossen zomeravondgloed, rolt ge aan, terzij van winden omzwierde hagen, het dorpje in, door jong en oud begroet. Elk roemt uw komst als guldendag der dagen, en dankt voor het brood, waarmee ge opnieuw ons voedt. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten.
Convolvulus, door Jacob Winker Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Ik pluk u graag, satijnen klok der winden, gij zijt voor mij der zachtheid evenbeeld. Uw schoon hebt gij gelijklijk uitgedeeld, door overal uw ranken vast te binden. Berk hecht ge aan beuk en eiketak aan linden, gij slingert u langs gladhout en vereelt. Geen weldoen heeft uw goedheid ooit verveeld, al wat gij vraagt is, klimmend steun te vinden. Hoe, peinsde ik eens, zal ik weten en geloven, het Bijbelboek doen gaan met dat der school? Ik leide boek op boek en plaatste een vaas erboven, waarin ik een kleine winderank verschool. Met bloem op bloem zijn bijen thans overstoven, en ik vraag niet meer wie waarheid hebben of dol. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Orchis Maculata, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. O koekoeksbloem, pronk onze voorjaarsweiden, toen ik u niet kende, ging ik u stil voorbij, met trots gebaar en innig medelij. Gij waart gevlekt op bloem en bladeren, beiden. Dien smaad had gij van het jonge vee te lijden, dat op u trapt bij het dartelen door de wei. Het was een sprookje wat men lachend zei, een plaagziek sprookje van de kindermeiden. Maar zij het ook waar, te fraaier dan uw bloemen, het gevlekt vizier half open en half dicht, de zilveren helm waarin uw trots mag roemen, het vleugelenpaar uitwuivende in het licht. Zo mag met recht een edelman zich noemen, die het leed verwekt tot schoonheid op het gezicht. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Parkaanleg, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Hier speelt geen licht langs gladde waaiertwijgen, geen schaduw op het pad, zoals er vroeger viel. Ik zie een man in blauwe werkmanskiel, en stam na stam geduldig nederzijgen. Door het blanke hout kwam ring in ring zich rijgen, terwijl geen ring de grijze tak ontviel. Doch waar is thans het beste deel, de ziel, die tijdens het groeien op en neer bleef stijgen? Daar kwam aan licht en schaduwspel een einde, alsof het verstand zich wreekte op fantasie, alsof de vonk langs koperen draden zijnde. Mij Russen vier, Amerikanen drie, een kindje dat een kleine breuk verkleinde, en ik hoorde een stem, kom tot mij, poëzie. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Bedelaar, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. But deem not this man useless. W. Wordsworth. Ik zie hem nog als in mijn jonge dagen, hoe ik in zijn hoed een aalmoes nederleg, hoe dan zijn voet nauw het stof roert op de weg, gebogen hij den bedelzak blijft dragen. Hij hoort niet meer den ratelende wagen, de brave postman rijdt met overleg zijn kar terzij, vlak langs den doornenheg, om dan opnieuw weer pijlsnel door te jagen. Hij gaat zo kalm, zo stil, in het hok gedoken, zwijgt als hij komt de keffensgrage hond. De kleinste knaap, pas in den broek gestoken, loopt hem voorbij of dartelt langs hem rond. De vrachtkar zelfs, de knecht erin aan het roken, al wat hij ziet is het laatste plekje grond. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Uitvaart, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. But deem not this man useless. Daar gaat, langs het golvend graan bij het ochtendblozen, geen weidse lijkstoet onder klokgebom, maar over het zandpad gans geruisloos stom, een boerenkar, ophoudende bij pozen.
De voorman plukt een handvol winden en rozen en slingert dat de zwarte doodkist om en zegt dan tot het oude kartpaard, kom, naar het laatste huis van goedendans en bozen. De bedelaar lag er dra, maar met diens leven is niet de herinnering aan hem weggevaagd. Ontving hij veel, hij heeft ook veel gegeven, meelijdendheid aan jonge vrouw en maagd. Door hem is het weldoen zoet voor het hart gebleven, door hem die, arm, aan rijkens deur iets vraagt. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Mei, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Voon. Het luchtwindje waait langs paarse meiseringen, langs wilde roos en geurige jasmijn, en over alles speelt de zonneschijn. Uit winselen komen knop en bladeren dringen. Dauw, bloemen, jeugd en tranen zijn de dingen, waardoor men lijdt, maar zonder hartepijn, omdat in elk een jeugdig vogellijn van het voorjaar af tot 's winters zit te zingen. Maar het gaat voorbij wat lieflijk is in het geuren, en dit leven grenst de dood, het wiegje aan het graf. Steeds hetzelfde zien we in andere vorm gebeuren, de straal ruist op, valt weer den heuvel af. Op vrolijk zijn volgt later droevig treuren, wat weldaad is, schijnt straks een bittere straf. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Wisselwerking, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Voon. Het bijtje aast op gouden wilgenkatjes, tussen lege en ijle takjes om, raakt het zaadje en van de persing krom, vliegt het ter bodem tussen modderspatjes. Tere twijgjes worden sterke matjes, hoepelwindingen de bezem om, ronde randen voor de roffeltrom, houtskoolmijten voor de kunstenaarstadjes. En die matten zuiveren tal van voeten, slanke bezems reinigen het huis. Door die trom krijgt zo'n lief tal van boeten, lustig roffelend aller buren kruis. Maar mama, om het leed wat te verzoeten, dis de honing, schetst met houtskool het huis. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Op de heuvel, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Voon. Zie, wat dartelt op de heuveltoppen, en wat scheert het spruitje uit de hei, zijn het herten, schemert ginds het gewei, duidelijk zie ik opgeheven koppen. Ginder zijn er die zich schuw verstoppen, achter frisse voorjaarsblaadjes, blij, knabbelende aan het groene hout in mei, nooit verzadigd van de lenteknoppen. Zo nu vlieden in des dichters zangen, de gedachten ver als in de droom, blijven in ravijn op heuvel hangen, fier op vrijheid, schuchter in hun schroom. Laat ze dartelen, tracht er geen te vangen, het zien versterkt, wie mat zich voelt en loom. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Aan het meer, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Voon. Dartele reeën snellen aan en spelen aan de rand van het zilverblanke meer, en weerspiegeld welft de varenveer donker af naast het loof der witte abelen. In de top is het nachtegaaltje aan het kwelen, het reetje springt van doeverand om neer. Herten komen, zuigen, keer op keer, het koel kristal door heet geschroeide kelen. De avondschaduw rekt zich uit, wordt langer, purpergloed der kim, zover men ziet, en verkwikt rijst de afgetopte zanger, van de heide op neven het oeverriet. Ach, wanneer de hette u moe maakt, banger, doe als het hert, drink fris u aan een lied. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten.
Herfstdraden door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Hop en braamstruik, welvende uit de hagen, door elkaar geslingerd en verbloeid. Zoek een weerzijds nu het oosten loeit, steun voor de al bittere winterplagen. Maar wat zweefde op dadem van de vlagen, als een spinrag machtloos weggevloeid. Wit berijpt, een rood van het licht dat gloeit, hoog de lucht in, door de storm gedragen. Uit dat weefsel spint de ziel gewaden, op het getouw van waarheid, liefde en hoop. Waar gij wandelt, hangt het langs uw paden, waar gij grijpt, verjongt het als een doop. Somtijds zwarlen de overrijpte draden, door de nachtwind samen, tot een knoop. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Echter nacht door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Diep in het bochtig Zurendal verscholen, edelsteen op groen fluwelen blad, rondom in der bergen krans gevat, is het een lust uw omtrek door te dolen. Huiveringwekkend zijn uw diepe holen, kronkelziek en bijna zonder pad, houdt uw wand den gladde stam gevat, maar uw bodem nauw de ruige zolen. Zonnestralen, die zich spokerig wringen, langs de groen bemoste rotswand neer, bogen vruchtloos het hart tot moed te dwingen, en met vreugd begroet men het daglicht weer, hoort de vogelen in de twijgen zingen, welkomstliederen na uw wederkeer. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Pijltjes door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Bij Bevoor het bos langs ruist er teder, onder beuken tussen stenen het nat, slingert zich het nieuw toeristenpad, over het mossig rotsbed heen en weder. Waar de bedding woester wordt en breder, wijst op een bordje een witte pijl u dat, en ge ziet hoe het straal en stroom gespat, op en neergaat als een donzen veder. Zo nu legde ik, waar de hartstocht klatert, in mijn boeken, bij het grondloos diep, waar het gevoel in nauwer bedding schatert, steeds papiertjes ter herinnering, ik riep, ach geniet, eer klank tot galm verwaterd, het schoon dat hier een weldoend schepper schiep. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Porseleinfabriek door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Gouden slingers door de bruine randen prijken stapels borden, bord op bord. Opgetild schuilt onder het slot Beaufort, Echternach, Velds, Diekerg en Vianden. Reumerholen in hoge zandsteenwanden, Schiessendümpel die langs rotsen stort, Müllertal waar het molenraadje snort, alles het werk van nijvere kunstenaarshanden. Wazig blauwe en zacht bruine kleuren, tere vormen smeltend, luchtig, licht. Ach, hoe zou de schilder het werk betreuren, droeg uw uilheid meerder verfgewicht, spoedig had uw teerheid scheur bij scheuren, werd uw lichtglans donker voor het gezicht. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Basiliek door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Tweelingtorens blikken het oosten tegen, als de plaats waar het glorielicht begint. Zoon en moeder, wederzijds bemind, onder druk van het kruis zijn neergezegen. Stroom van licht en warmte te allerwegen uit de abdij, maar ach, door wilde ontzint, werd het een waanwijs, overmoedig kind, hoe ook vlak aan het moederhart gelegen.
en waar eens de monnik voor prelaten eenvoud week voor ijdele vorstengunst, Benedictus jongeren nederzaten, heerst het penseel als scepter van de kunst, blijft op het wiel tot vaas de klei zich draaien, in de winden het stuivend stof verwaaien. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Sint Petruskerk door Jacob Winkler Prins, gelezen door LibriVox.org door Phone. Tot de rots langs trappen opgestegen, aan de voet het effen zilveren lint, dat zich links naar het ver verschiet toewindt, boog doorschuimend, zwellen van de regen, heeft de loomheid nieuwe kracht gekregen, wordt het hart tot offeren dus gezind, dat in hette het lust tot klimmen vindt, en Sankt Petrus eeuwig blijft genegen. Op uw altaar zag ik rozenknoppen, op uw stenen het vrome kind geknield, en de wimpers heldere tranen droppen, schreiend bij de lijkbaar, waar, ontzield, in de boezem het hart niet meer kan kloppen, dat zoveel van het jonge leven hield. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Luxemburgse wandeling 1 door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phone. 7 uren uit het hotel vertrokken, door het woud langs Dus en Kalkesbach, tot men neer op het verre Konstdorf zag, witte gevels, schamele rieten nokken, bleef het pad ons verder boswaarts lokken, over beekjes, glinsterende in de dag, waar een boomstam als een brug soms lag, boven groen bemoste zandsteenblokken. Verder rechts, in smaller bed aan het vlieten, weer de beek die het molenrad beweegt, en langs spaken pijlsnel neer komt schieten, tot de plek waar men te weifelen pleegt, en geen pijltjes het u weten lieten, hoe ge het pad naar Goldfralei hier kreegt. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Luxemburgse wandeling 2 door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phone. Zachte balsem op de twijfelwouden, want de gids wenkt links u met de stok, en als waart ge een uurwerk in een klok, windt ge u rond tot de ingang is gevonden. Maar welke ingang? In wel 100 monden rijzen rijen tanden, brok bij brok, plots een luchtvlaag, dan een duw, een slok, en de Goldfralei heeft u verslonden. Schemerende aan het eind van nauwe spleten, dringt de dag weer langzaam tot u door, dan naar boven, tastende in de reten, en de kilheid zuizende u in het oor, tot ge op een bank aan de rotswand gezeten, het landschap ziet baden in zonnegloor. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Luxemburgse wandeling 3 door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phone. In de diepte ruist een zee van eiken, kruin in kruin geslingerd, tak in tak, langs de bergwand het onafzienbaar dak, waarin wolf en wilde zwijnen wijken. Stralen lichts, die stromen zilverslijken, overvonkelen het emerauden vlak. Zie, een havik die een duif doorstak, komt er langzaam thans op nederstrijken. Ginds een adelaar op de brede pennen, hoog door het blauw, rondzwevende in het licht. Op, gij jagers, heren van de Ardennen, op, Rogier, uit het middeleeuwse dicht. Ach, kon Reinoud zo zijn bijaard mennen, het ros verzonk niet onder het rotsgewicht. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Luxemburgse wandeling 4 door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phone.
Zoet is het in de schaduw uit te rusten, na het wandelen tot de warme noen. Ginds reeds zien we, door het bosplantsoen, golfjes die het stroombed dartelend kusten. Heerlijke aanblik, bron van weelde en lusten, hier de vochte kleding uit te doen. Zo de golfjes, zwart, doorzichtig groen, purperen huidgloor dartelziek slechts lusten. Maar nabij rolt, schuimende uit de kloven, uit de holen tussen rots en steen, pijlsnel meestal, soms als voortgeschoven, zich de zwarte erentse donderend heen. Schießendümpel, uit het diep naar boven, en van boven weder naar beneden. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Luxemburgse wandeling 5 door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Valm. Op een rotsblok onder beukentakken, aan de rand van het donderend stroomgeluid, spreidt de gids het tafellaken uit en ontrollen we onze boterhampakken. Het zware brood, voor stoere maag gebakken, wordt ontdaan van de al te harde huid. Mozelbloemgen, het geurig wijnbergkruid, zelmt weldra rond broze wijnbergslakken. En als weilend werter laat ik mijn benen bengelend van de harde vochte rots. Duizend blauwe klokjes tussen stenen buigen diep zich over het stroomgeklots. Ach, als werter hier een poos te wenen, maar mijn gids lacht guitig, vindt het iets zots. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Luxemburgse wandeling 6 door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foon. Met de stok een struik uit het bos van twijgen, afgeslagen, weggewipt van het pad, en dan dalwaarts als een molenrad, tot we wiegelend voet voor voet weer stijgen. Ziet ge de ijsgrot, waar die takken neigen, wijst het pijltje opwaarts, wat is dat? Ach, die het vastsloeg, heeft het verkeerd gevat. Zal de man nu loon naar werken krijgen? Daar is de ingang, even af ons koelen, dan weer verder naar de donkere bron, waar de meisjes babbelend het lijndraad spoelen, dat op het spinwiel het grootje zwijgend spon, tot wij weldra droppelen regen voelen en een vloers bespeuren voor de zon. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Luxemburgse wandeling 7 door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foon. Ach, de schnellert buigt zich uren, uren om den bergwand en het ravijn hier rond. Binzenschluft, waar eenmaal schuilplaats vond, wat de druk van dopstand moest voortduren, in de tijd toen buren vloon voor buren, en de priester, die Gods woord verkond, het volk bemoedigde in den bangen stond, neem ook ons op in uw tempelmuren. En we toeven, maar geen einde aan het droppen, hoort dan niets hier onze vingerklop. Siebenschluft, met hoge reuzenkoppen, doorgekropen tot de ruige top, zien we Davond op de heideknoppen, schud ons Berdorf voor de regendrop. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Luxemburgse wandeling 8 door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foon. Römerheulen tot uw monsterkammen, zilverig schemerend neven het donker hol, rijzen loodrecht en van bladeren vol, gladde en slanke, grijze beukenstammen. Rustende op het glibberig bed van zwammen, schuilt het vee hier met de toverkool, als de bergstroom in zijn woede dol grimmig buldert langs de zandsteendammen. Maar als het meisje het blauwe vlas komt breken, vlucht de heiden uit de slijpsteengroef, als
aan het eind der zoete zomerweken hier de waldhoorn klinkt, zo eindeloos droef. Dan daarneven, Luxemburgse streken, klinkt het vaarwel van stichters luide stroef. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Uit Zwitserland en Savoye, 1, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Het hobbelig bergpad brengt, na luttel uren, aan de rand van het spiegelgladde meer, en daar zien we het vriendelijk dorpje weer, achter bloesems witte gevelmuren. En daartegen slingeren zich en schuren, af van het venster, diep deemoedig neer, anjelieren, lang van steel en teer, of ze blij hier zon en wind verduren. Achter kleine, heldere spiegelruiten schuilt het meisje, in het pover kleed gehuld, maar de jongens buitenshuis, die guiten, wachten het goede tijdstip met geduld, tot ze driestweg vragen, een paar duiten, en door u hun wensen zien vervuld. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Uit Zwitserland en Savoye, 2, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Het wandelkleed een weinig opgenomen, in het knoopsgat bloemen voor de borst, en al wordt de kleine voet bemorst, frisse berglucht overal bij stromen. Watervallen, breedgetakte bomen, groen bemorst of grijzig ruw omkorst, steeds gedrenkt, maar nimmer zonder dorst. Ach, bij u zou ik willen, mocht ik, dromen. Maar uw doffe donders doen ons schrikken, donker water dat u dalwaarts wringt. Ach, benevel niet onze arme blikken. Is het een graflied dat gij lokkend zingt? Rotsen kunt gij, sombre, niet verwrikken, maar doen duizelen als gij opwaarts springt. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Uit Zwitserland en Savoye, 3, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Rustig dwarrelen vlokken neer van boven. Alles draagt hetzelfde grauwe kleed. Rots en bodem, gletsjerkloven spleet. Het is haast niet in juli te geloven. Dames zitten achter warme stoven, de Engelsman in vaderlandse pleed. Elk verbijt het hem opgelegde leed, vlak bij het vuur tot schroeiends toe geschoven. Toch, Mont Blanc, beklim ik uw grijze lenden, maar verdwaald roept men mij van omlaag. Keer terug, uw tocht zal bitter enden, en mij noopt een kille gletsjervlaag om Mont Blanc de rug u toe te wenden. Dus tot later, tot ik beter slaag. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Uit Zwitserland en Savoye, 4, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Kabbelende als uw golf langs groene wallen, glijdt de zwaan uw meervlak langs, o biel, en als echo van de stichters ziel klinkt zijn zang, een zacht weemoedig schallen. Bergen hier nog woeste watervallen, maar Rousseau, wat leed u ook geviel, van het rustloos wentelend wereldwiel, als een berg steekt ge uit hier boven allen. Taai van werkkracht als de roeier is, trots bevallig als de gang der zwanen, onbereikbaar als in het diep de vis, zou men u op het meer herboren wanen, en uw stem in het zuizelend oeverlis. Ach, waarom verdronk uw jeugd in tranen? Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Uit Zwitserland en Savoye, 5, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Over planken in doorzichtige gangen, uitgehakt in altijd droppelend ijs, gaat voorzichtig voet voor voet de reis, koele frisheid voor verhitte wangen,
Eensklaps klinken flauwtjes harpgezangen, en al sterker, zuiverer wordt de wijs. Daar, in het koepelvormige paleis, zwelt uw hart van het reinste heilverlangen. Zie de vingeren langs de snaren wippen, tot ze aan het eind met dubbele forsheid slaan. Het kleine geldstuk laat ge gaarne glippen. Nu gekeerd, daar slaan zij weder aan, en het spel van handen, beide en lippen zwelt en sterft, verzelt u onder het gaan. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Uit Zwitserland en Savoye 6, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phone. Sneeuw en ijs in nevelen aan het verdwijnen, even zichtbaar boven het zwart graniet, straal bij straal, die langzaam nedervliet, tot ze lager zilveren linten schijnen. Schuil van dennen over schuimgordijnen, waar een bergstroom uit de voorschijn schiet. Het sidderend oor vol doffe donder schiet, het oog vermoeid door het grillig spel der lijnen. Over alles trieste, stille regen, wankelziek wordt hier de moede voet. Glibberig zijn de ladders, bruggen, wegen, en een huivering vaart door merg en bloed. Het trappental behoedzaam afgestegen, is in het dal het herademen dubbel zoet. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Uit Zwitserland en Savoye 7, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phone. Zilver paarlemoeren etervlakken, zomerwolkjes half in licht gedrenkt. Zo vanmiddag, maar wat nader zwenkt, rijdt op wolken die zich samenpakten. En alsof al duizend bijlen hakten, donderend op de tronken, ziept en wenkt het kruinental, of het koele laafnis schenkt, dat de winden het door elkander smakten. Ratelt wel de trein, ik kan zien nog horen, zijn wellicht de zuigerstangen lam, is misschien een onheil ons beschoren. Conducteur, een vraag, en ik vernam, dwars ligt daar, zo reuzig als een toren, langs de rails de ontwortelde eikenstam. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Uit Zwitserland en Savoye 8, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phone. Mag ik schilderen? En aan het meer gezeten, zwelgt mijn oog in het wazig verden gloed, waar de giesbach neerstort in de vloed, het wolkgordijn door het licht werd stuk gereten. Dat te schilderen, wie zal zich vermeten? Maar ik zie uw drieste kleine voet, en die wenkt mij, arme schilder, moed, en gij sart mij met een bloemenketen. Eensklaps regen, het effen luchtruim scheurde, en mijn kleuren zijn dooreengelopen, maar wie was het die het regenscherm toen beurde? En, hoewel terzijde zelf bedropen, dat mijn werk die moeite waardig keurde, dat waart gij, mijn lief, mijn wens, mijn hopen. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Roetlieweide, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phone. Uit de winden die hier wervelend draaien, over Schwitz langs brunnen naar omlaag, klonk tot Schillers dichtergeest de vraag, zal de Zwitser het vrijheidsgaan nooit maaien? Zal na tels zo bloedig, moeilijk zaaien, nimmer hij, wat lijden het volk ook plaag, en der vrijheid zoete waanzinsvlaag, het vreemd gespuis als föhn het meer inwaaien? Maar wat aan der bergen poort blijft rukken, het is de vijand niet van buitenaf, door verraad in de eigen vest moet bukken, wat ongaarne en nooit zich overgat. Mannenkrachten werden vrouwenukken, eigen boete werd een vreemde straf. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Museum te Basel,
door Jacob Winkler-Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Op Gods handpalm haast onzichtbaar wezen, en toch in zijn nietige ijlheid groot, dat bewijst het dansfeest van de dood, waar uw naam, o Holbein, staat te lezen. Christus van het ondraaglijk leed genezen, in de Rijn verdronken arme Jood, en uw kleur, fluwelig groen, zacht rood, wordt nog steeds als ideeel geprezen. Waarin zou dan het ideële schuilen? Zie Erasmus, hij sneed onbevreesd in der mensen riekende etterbuilen. Wie nu nog zijn lof der zotheid leest, zoekt het niet in 's werelds modderkuilen, maar in het merk van 's kunstenaars eigen geest. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Op het meer van Genève, door Jacob Winkler-Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Voor ons uit, waar Ouchy's lichten gloeien, verderaf Lausanne's toren staan, en reeds starren op en ondergaan, is de dag in schemering aan het vervloeien. Achter, waar in plompen die er bloeien, zich geen slank gebogen riem kan slaan, rust van het schommelen thans de ranke kaan, gloeit de sneeuwbrand, die het oog blijft boeien. Daar vlamt, op Mont Blancs verbleekte leden, het zuiver licht der reeds verzonken zon, om de gletsjer met een kleed te kleden, als geen wever hier ooit weven kon. Maar die 's werelds weefstoelboom blijft treden, is het die ook de gouden draden spon. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Goethe, door Jacob Winkler-Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Goethe, uw geest blijft hoedende om ons zweven, sedert wij langs woesten Gemmipas, waar het uitzicht onbeschrijfelijk was, maar een mispas wegrukte uit het leven, langs de Dala verder wandelen bleven, en de Rhône, groen van het oevergras, soms doorzichtig als geslepen glas, tussen kiezel voorwaarts zagen streven. Dan een eeuw na het werd door u betreden, door Tête Noire naar het woeste Chamonix, en het is of ik in den berg uw leden, in de kloof uw vasten oogblik zie. Krachtig hebt gij tegen het leed gestreden, en dat staalt des moede wandelaars knie. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Naar huis, door Jacob Winkler-Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Zoet gevoel naar het lieve thuis te stomen, en al naderende u om niets bekreunt, dan te zien of ge uit het portier geleund het dak ziet schemeren achter lindebomen, of de buren reeds tevoorschijn komen, of door het rijden waar de straat van dreunt, in de muren door het dak gesteund, spleet en barsten niet zijn toegenomen. Maar wat kan uw barst en spleet dan schelen, groene pan of verveloos kozijn? In de linden hoort ge uw vogelen kwelen, op de bladeren speelt de zonneschijn, kinderstemmen komen het oor u strelen, welkom, welkom, roepen groot en klein. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Niet voor kinderen, door Jacob Winkler-Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Het morgenlicht werpt koesterende stralen op zacht satijnen krop van het tweetal duiven, dat met bevallig opgestoken kuiven op het muurtje rustig adem zit te halen. Op vers gesneden druiven in de schalen, op het vlindertal dat eensklaps aankomt wuiven, om als een wolk de vruchten te overstuiven en op het gezicht zich kosteloos te onthalen. Een knaapje komt, hem is het muziek voor de oren, dat duifgekeer, die druiven zullen monden, en het vlindervlerkje is wellust voor zijn ogen. Het grijpt, maar het stofgoud gaat verloren, de dauwdrop valt, de druiven zijn geschonden, en het kirrend duifje is elders heen gevlogen.
Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Twijfel, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Toen eens een tweetal vogelen kwam gevlogen, om bron te zijn van andere vogelparen, sprak Twijfel, onder tartend opwaarts staren, het is bedrog, dat vreemde vliegvermogen. Neen, klonk een stem, de schijn heeft vaak bedrogen, wat thans nog niet voldoende is te verklaren, wordt blank als sneeuw bij het klimmen van de jaren, en hemelrein, al noemt de twijfel het logen. Dan blaas ik mij, sprak Twijfel, tot een toren, en doe de lucht naar elders henen wijken, en beide vogels in het luchtledig zweven. Hij blies, de vogel viel, toen kon men horen hoe Twijfel zich beroemde, zou het bezwijken, als het geen bedrog was, toneelmatig leven. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Naturalistisch bedrog, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Een kleine jongen, achterlijk in het praten, had over straat een stevig koord gespannen, en al wat aankwam, kinderen, vrouwen, mannen, mat met zijn lengten het vuile slik der straten. De maan verscheen, en wat al builen, gaten, mensen gevallen had, wat potten, pannen, er splinterden aan gruizels tegen kannen, men kon het koord dan zijdelings liggen laten. Toen is de guit iets anders ingevallen, hij heeft met krijt een dikke streep getrokken, en lachte als lieden zich er bang aan stoorden, want wie door het koord in het straatvel was gevallen, blijft stokstijf staan, door het vreemd gezicht verschrokken, en houdt het krijt voor witgeverfde koorden. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Recensent, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Een recensent voelt gruwelijk zich ontstellen door het reizend licht der maan in het heldere noorden. Vergeldingsbeker, vol tot aan de boorden, voelt reeds hij aan de bleke lippen knellen. Twee knaapjes, die bij voorkeur deurtjes schellen, maar toch van ver zijn diepe zuchten hoorden, en met talent geveinsde klachten smoorden, gaan van een brief die hun ontviel vertellen. Ach, zoek, meneer! Ja, ginds ligt iets te blinken. De recensent komt spoedig aangelopen. Hij bukt zich maar, de brief springt weg met rukken. De kinderen schateren en hun lachjes klinken. De recensent voelt zich van schaamt bedropen en strompelt huiswaarts onder loodzwaar bukken. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Ontwikkeling, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. In de aanvang, waar de donkere rotsen prangen, stort ruisend zich de straal als schuim op de aarde, een harp gelijk die God hier zelf besnaarde, een wolk gelijk door de almacht opgehangen. Is het kristallijn door het rotsbed opgevangen, dan is het ook of de stroom opeens bedaarde. Ja, van dien stond bruist wat zich hier vergaarde, de dalen in, met teugeloos verlangen. Dan als rivier vliet hij langs groene boorden, doet molens wentelen, draagt gevulde schepen en schenkt aan vissers rijk beladen netten. Tot hem de zee van het verre en kille noorden onwederstaanbaar boeit en meegaat slepen, een leven dat hij eeuwen voort kan zetten. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Enthousiasme, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Die rijen stippen, staarten zijn het van draken. Hoe hoog, hoe ver, maar duur moest hij het bekopen,
dat opwaarts staren en dat rugwaarts lopen. Een harde boom deed ribben en weefsels kraken. Hij werd misvormd, de blosjes van zijn kaken verdwenen en gesprongen, deels gekropen, bleef altijd toch genezing hij nog hopen, hoewel geen kruid hem beter weer kon maken. Maar hij behield wat hem was aangeboren en stelde steeds belang in alle dingen die niet van de aarde, maar erboven waren. Kwam soms op straat zijn kalmte een scheldwoord storen. Hij hoorde in het hart het lustig liedje zingen van vliegen, zweven, altijd opwaarts staren. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Ongeduld door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Drie beekjes die ter dorre heide ontspringen en zij aan zij dezelfde richting namen, beginnen zich de broederschap te schamen, te wensen dat zij niet meer samen gingen. Forelletjes voel ik nimmer in mij springen, hoewel die vroeger menigmaal hier kwamen. Geen visjespaar schuilt dartelend hier meer samen, ploegt lijn nog voor, blaast belletjes nog kringen. Zo klagen ze allen, zonder te vermoeden, dat zomerhette het beeknat ging verslinden, en oorzaak van het verdwijnen is te noemen. De regen plast, de najaarstormen woeden, in alle drie zijn visjes thans te vinden, waarop de beekjes beurtelings zich beroemen. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Ondank door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Een schoorsteen, gans met snijwerk overtogen, de lust der kenners die uit verre landen tot het beeldhouwwerk der rijk vergulde wanden zich menigmaal bewonderende overbogen. Ziet aan zijn binnenkant twee vurige ogen en in die ogen dubbele pijpen randen. De nieuwe buur laat ook een kachel branden. Verdubbelen moet de schoorsteen het trekvermogen. De rook sloeg uit, hoe ook de buren pookten. Geen luchtkolom wil ruisend thans meer stijgen. Niets helpt, hoe wetenschappelijk men blijft stoken. De wind sloeg in en alle vuren rookten. De rook was niet zo spoedig weg te krijgen. En de oude schouw werd ijlings afgebroken. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Nieuw door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Een oude zandweg, jarenlang bereden, doorzaaid met keien waarop wielen horten, ziet eenklaps zich met kiezel overstorten en sedertdien zich als verpest gemeden. Twee wijzen hebben jarenlang gestreden, of het aan het grind of aan de weg mocht schorten. Laat, sprak er de een, de bochten wat bekorten. Maak fijn het grind, heeft de ander hem gebeden. Met spoed liet de een een korter afstand graven, en de ander fluks een ijzeren roltuig smeden, om daarmee het grind tot korrels gruis te rijden. Langs het nieuwe spoor kwam toch geen paardje draven, maar pas was het grind door de ijzer plat gereden, of niemand bleef de oude weg meer mijden. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Veel eisend door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Een vorst der letteren en geen vriend van witten strooit links en rechts voor het volk zijn beste schatten. Maar domheid kan zijn edelmoed niet vatten, al wil ze ook gaarne het hare ervan bezitten. De staart is fraai, maar welk een aantal klitten, en maart is zoel, maar ach, het concert der katten. Het graan is goed, maar griezelig zijn de ratten. En zijn er tanden, ik zie ook kunstgebitten. En het koor der klagers klonk langs alle wegen, geef ons natuur door schemering niet ontluisterd. Een goddelijkheid die het mens zijn doet verdwijnen,
aanziet de zon, is 's middags zij gestegen, en wordt haar licht door nevelen niet verduisterd, dan doet ze het sterkst de donkere schaduw schijnen. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Groene Chartreuse door Jacob Winkler-Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foon. Een vaas kwam aan uit verre en vreemde streken. De wijsheid sprak, let op, nog luttel uren, en door het gestadig heen en weder schuren, moest het dun kristal straks onvermijdelijk breken. Een zoete drop, juist door een scheurtje ontweken, brandde op de tong als dubbele hellevuren. Dat is venijn, zo riepen al de buren, en konden van het branden haast niet spreken. De vaas werd oud, in de inhoud jaarlijks eler, en altijd sterker het heerlijk geurvermogen. Toen dat verdween, viel het vaasje in elkander. Zo wordt fontein en luchtkolom door veler atomen zuigkracht op en neer bewogen, een kracht die blijft, wat wegzinken of verander. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Zelfbeheersing door Jacob Winkler-Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foon. Hij hoorde als kind de sombere vuurgloed razen, hij boog gedwee voor het dwarrelen van de vonken. Het sirenenlied had nooit zo zoet geklonken. Hij trad terug, hoe dicht lust ook bleef blazen. Eens smelt, zo dacht hij, de ijsbloem van de glazen, al drinkt de jeugd aan lentelucht zich dronken, eens kiemt het zaad dat de aarde is ingezonken, door zomerhette uit fijn gesponnen mazen. Zo sluit het verstand door zacht getemperd willen, de sluizen van het gevoel steeds dicht en open, cilinderstang die het vliegwiel remt bij het stomen. Toen zomer kwam verdwenen lentegrillen, de leertijd werd met ernst en vlijt doorlopen, thans kan, wat lang geschud werd, machtig stromen. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Kikvorst en Leeuw door Jacob Winkler-Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foon. Een leeuw liep rond het donker woud te brullen, en alles vloot. Het kikkerdom in poel en waterplas bood hem den heerserstoel, dien zelven zij niet wisten te vervullen. Hij neemt het aan, niet om hen op te smullen, maar met het veeleer prijzenswaardig doel hun lege hoofden met een heleboel van wetenschap en kunsten op te vullen. Dat zendingswerk blijft jaren hij verrichten, niet zonder loon, hij ziet de vruchten straks, een nobeler trek op kikker aangezichten, en in hun doen en laten minder laks, maar vindt het een toer het beschaven en verlichten. De zang klinkt nog, brikik, brikik, kwaks. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Kunstenaar en Vlo door Jacob Winkler-Prins, gelezen voor LibriVox.org door Foon. Een schilder moest in het bos bij het werk zich bukken. Een keizer zag het, de keizer had koliek. Het gras was nat. De keizer zegt, ik ben ziek. Mijn schoen is los, de veter brak aan stukken. De kunstenaar denkt, o wee, weer keizersnukken. Maar voegt erbij, al is de zaak kritiek, rijg op mijn rug, ik zie hier geen publiek. De keizer reeg en zonder ongelukken. Maar ach, helaas, langs donkere kronkelwegen sluipt aan een satyr, tilt een horrelvoet tot s kunstenaars rug en geeft er vuile vegen. Een kleine vlo, die niemand kwaad nog doet, ziet het aan, springt toe, prikt, zuigt ter degen en roept, het smaakt, dat warme kunstenaarsbloed. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten.
Adelaar en Ram door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Een arend in een schaapskooi neergetuimeld, door het onweer in den rechtervleugel lam, wekt het medelijden van een oude ram. Kom, eet dat mee, het brood is fijn gekruimeld. Ik dank je zeer, je vacht is gans beduimeld. Wie was het die zo dikwijls aan je kwam? Mij schroeide des hemels zuivere bliksemvlam. Ik eet met geen schaap, al ben ik neergetuimeld. Nu, eet dan niet, maar tracht niet weg te hinken. Straks komt de brave goede herdersknaap, die geeft u vrijheid aan de bron te drinken. En mogelijk ook gunt hij u hier den slaap. Al vliegt ge ook weg, uw vlerk gaat toch weer zinken. En het antwoord luidt, je praat gelijk, een schaap. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. De Drie Vlinders door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. De regen valt op vlindertjes die vliegen, van bloem tot bloem, of men een schuilplaats bood. De blauwe mag, maar ik houd niet van rood. De rode is welkom, blauwe vlinders liegen. Geen van de twee, en blauw en rood bedriegen. De witte alleen wil ik redden uit de nood. Maar het drietal vlinders, trouw tot in den dood, blijft samen zich in doodsangst verder wiegen. Maar daar opeens begint de zon te schijnen, en vriendelijk lacht zij het drietal zwervers aan. Geen zweem thans meer van loomheid en van pijnen, het vleugelenpaar kan op en neer weer gaan. De vlindertjes zijn dartelende aan het verdwijnen, en laten het bloemvolk zeer beteuterd staan. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Het beeld en de tuinman door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Een buitenplaats die ik nu niet wil noemen, sierde in zijn gaarde een heerlijk marmeren beeld. Het had een tuinman jaren reeds verveeld. De schaduw, zei hij, doodt mijn vrijste bloemen. Ik zal u laten zien, zo spreekt hij, hoe men, toch slechts in scherts, een marmeren kunstwerk steelt. Ik ben nogal met lichaamskracht bedeeld, en durf er mij een weinig op beroemen. Hij pakt het beeld, het stond aan een diepe vijver, beproeft vergeefs te tillen, keer op keer. Nog eenmaal slaat hij de armen vaster, stijver. Hij waggelt en stort met het beeld ter neer. Hij lag eronder dood, door grote ijver, vergat hij het woord, kunst schijnt een donzen veer. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Wesp en Lelie door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Al de eikenbladeren waren volgestoken. Geen ruimte was er meer voor het wespenei. Maar op een bloemperk wiegt een lelie blij, haar zestal draden, krullend reeds ontloken. Een wesp, die graag zich spijtig had gewroken, dat hij geen honig puren kan als bij, vraagt, staat het lelie aan mijn legboor vrij, in uw satijn een ei of wat te koken? Een paar, de wesp blijft boren, boren, boren. De lelie zucht, verbleekt. Ik zei een paar. De wesp vliegt weg, en weldra kan men horen hoe lelie klaagt. Ik voel mij schrikkelijk naar. Ik vrees mijn jeugd, mijn schoonheid is verloren. In het wespenei schuilt voor de bloem gevaar. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Kamrad en Boer door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phoon. Het hotel was overvol van beide kwaden, mansarde of heengaan, kies ik in de nood, de zolderkamer. Dan van warmte rood gaan we ons verfrissen, wisselen van gewaden.
dan na het diner een tocht langs smalle paden, dwars door een tuin aan het water met een boot. Van zee gekomen bleef de trek steeds groot, ons in fris water als kristal te baden. In het huisje hoor ik jongens, hoor ik huilen, ook komt er onweer, regen, stof en rook. Terug dan maar om op het terras te schuilen. Er zitten boeren op mijn plaats, ik kook. Men werpt hen af langs trappental en zuilen. Ik zucht beschaamd, dat kan een kamrad ook. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Dichtstroom en bergstroom, door Jacob Winkler Prins, gelezen voor LibriVox.org door Phone. Het was markt in echternacht, breedschoftige ossen, zacht bruinrood, glanzig en van hoornen hoog. Vast zij aan zij bij den arcadeboog, verzellen tal van trappelende rossen. Hier snuift een hengst, ginds schuren merrievossen, waar pas nog het vol den gladde tepel zoog. In het bierhuis drinken kooplui toog bij toog, of rijden aan op schommelende karossen. Aan het eind des daags, ter marktplaats weergekomen, aanschouwt het oog geen droge plek, geen strook. Een beek is driest de markt aan het overstromen, voort af het vuil, elk schropt in damp en smook. Plots speur ik een licht door mijn verbijsterd dromen, men fluistert me in, dat kan een dichtstroom ook. Einde van het gedicht. Deze opname is vrij van auteursrechten. Einde van sonetten door Jacob Winkler Prins.